de site. In Almere was een koerier met dure smartphones in een valstrik gelokt. Hij moest naar een appartement aan de Kingwierde, maar werd daar overvallen door 10 mannen die er met de telefoons aan doorgingen. Inmiddels zijn 2 verdachten aangehouden. De politie wilde graag in contact komen met de verzender van een anonieme sms. In dit sms-bericht was informatie verstrekt die het onderzoek verder had geholpen. De verzender van het sms-bericht heeft zich nog niet gemeld. Wel kwam er een nieuwe tip. Dank. Super. Hier is Kieter. In september werd achtergelaten aan de Laartse straat in Den Haag. Vorige week vertelden we dat inmiddels door DNA-onderzoek duidelijk is wie haar biologische vader is. Maar door zijn wisselende contacten zegt deze man niet te weten wie de moeder van het meisje is. Daarom een nieuwe oproep naar die vrouw. Ze heeft zich helaas nog niet gemeld. En heftige beelden van een recente overval bij Galle Gal aan het Cassandraplein in Woensel-Zuid. De jonge slijterijmedewerker die even op de stoep kletste, werd daardoor 2 mannen de winkel ingeduwd en aan zijn kin over de vloer gesleept. Toen het allemaal niet snel genoeg ging bij de kassa, sloeg de ene man op de prijs stop. En werd door de andere overvallen met een mes geslagen. Ook werd er nog gestoken met de kapotte fles. Ja, blijft iedere keer weer na om te zien wat daar in Eindhoven is gebeurd. De daders waren 2 vermoedelijk jonge mannen die mogelijk eerder nog op de Didolaan waren gezien. Ja, en ondanks de heftigheid van de zaak zijn er maar 3 tips doorgegeven. Er moeten meer mensen in Eindhoven iets vermoeden, zou je zeggen. Geef desnoods nog anoniem iets door op 0800-7000. Er is echt meer nodig om dit op te lossen. En vorige week ook de eerste aanhoudingspunten rond de recente dood van Eddie Overmulder in Den Helder. De 44-jarige Eddie.